Mijn naam is Hannelore Martens en ik werk voor Protos in Oeganda. Mijn grootste taak als junior assistent voor Protos was om een methode uit te werken waarbij het mogelijk was om na te gaan op welke manier dat de acties die we doen op het terrein rond integraal waterbeleid, op welke manier dat die bijdragen tot climate change adaptation. Of een betere aanpassing aan klimaatverandering. En ik denk dat dat een heel duidelijke link is met de SDG, Climate Action. Omdat het net gaat over een klimaatverandering en op welke manier je daar best kunt op voorbereiden. Wat ik vooral geleerd heb, is dat klimaatverandering helemaal geen nieuw onderwerp is. Dus waarmee ik wil zeggen dat de lokale bevolking heel goed weet dat er een aantal dingen aan het veranderen zijn in het klimaat. De enige moeilijkheid daarbij is dat het soms complexer is dan hoe zij het zien. Het wordt soms een modern woord of een woord waaronder heel wat moeilijkheden en challenges vallen. Terwijl dat heel wat van de gevolgen die mensen hier ter plekke voelen op dit moment is niet zozeer een gevolg van de grootschalige klimaatverandering of de verhoging van de temperatuur, maar veel eer van een oorzaak van lokale slechte praktijken. En door het ontwikkelen van die tool rond dus het monitoren van climate change adaptation zijn we eigenlijk tot de conclusie gekomen dat we dat ook groter moeten maken. We moeten het breder trekken. Dat het niet enkel gaat over klimaatverandering en hoe zich daaraan aanpassen, maar zeker ook de manier waarop dat de bepaalde technieken gebruikt worden bij agriculture, dus landbouw, of zelfs gewoon in het dagelijkse leven, waarbij die dan veel duurzamer zouden zijn en daardoor eigenlijk ook al een stuk een antwoord bieden op de problemen die ze op dit moment voelen. En als we spreken over integraal waterbeleid, dan gaat het dus over een catchment approach. Dus dan gaat het over de verschillende gebruikers van die catchment die allemaal op een duurzame manier moeten kunnen samenwerken. En dat is ook een ander aspect dat naast klimaatverandering bij ons eigenlijk duidelijk kwam in het maken van die tool. De reden waarom deze SDG rond Climate Action belangrijk is voor mij, ligt hem vooral in het tweede deel van de SDG, Action. Ik denk dat we niet verder kunnen werken rond climate change en het zich aanpassen daaraan zonder een actieplan te koppelen aan de klimaatverandering.